Huh, wat? In de chessroom? Ik ga naartoe. Hij rent weg. Snel. Hij rent weg, jongens, erachteraan. We hebben hem nodig. We hebben, ja, niet doden, jongens. Alles wat je doet, niet doden. Nee, inderdaad, niet doden. We kunnen hem niet dood laten gaan, want we hebben zijn informatie nodig. Over die boeken die we hebben gevonden, over zijn plek daar. Wie weet zijn er meer? Hij is terug aan het rennen naar zijn dorp. Hoezo naar zijn dorp? Misschien weet hij... Hij weet natuurlijk niet dat wij die plek hebben ontdekt. Volgens mij... Ja, ik weet niet. Ik kan nu niet uitmaken waar die heen rent, maar ik volg hem gewoon. Maar gaat hij daar naar beneden of blijft hij in het dorp? Wat doet hij? Oh, hij rent nu gewoon naar het dorp, weet je. Ik kan niet echt... Hij schiet op mij, doet alles. Wat spullen heeft hij allemaal dan? Ja, inderdaad, wat heeft hij? Hij heeft spullen gejat van ons. Dus hij loopt met ons keer? Ik weet niet met wat hij loopt. Hij loopt in ieder geval met Diamond. Diamond, jongens, zorg dat we hem zometeen in een huisje ergens hebben of waar dan ook, zodat hij geen kant op kan en pak het gear van hem af. Dit is te gevaarlijk, aangezien hij zo agressief is. Oké, wacht. Ik weet niet eens hoe die heet, hoe moet ik hem aanspreken? Weet ik veel. Wacht, stop. Stop met vluchten. Ik heb een deal. Jij gaat met ons mee en je stad blijft intact. Of, jij gaat nu vluchten en we blazen de rest op. Jongens, waar zijn jullie? Ik zit in het stadje, maar waar zijn jullie? Ik zie hier. Ja, ik zie het. Wat is hier allemaal aan de hand, jongens? Hij is allemaal aan het schieten. Er worden van overal pijlen geschoten. Stop met schieten, jongens. Stop met schieten. Hij mag niet dood. Stop. Nu. Waar is die? Stop. Hij is er in het water? Als je me nu nog één keer raakt, dan blaas ik de rest van je dorp. Stop. Stop met bewegen. Stop met lopen. Kom hier op de boot. Kom hier. Mooi. We weten, doe je zwaard weg. We gaan je geen pijn doen, maar we weten niet wie je bent. We vragen je maar om één ding. Geef je spullen terug aan ons die je van ons hebt gestolen. Kom met ons mee naar onze stad. En als je niet kan praten, wat dan ook, we geven je een boek waarin je kan schrijven. Maar we moeten meer informatie over dit gebied weten. We zijn onder de grond geweest. We hebben daar jullie een troon gevonden van jullie of wat het ook maar is. Een raar boek nog een keer. We willen meer van jullie weten. Inderdaad, geef alles maar. Jongens, zorg dat jullie alles meenemen. Is goed. Ja, en dan gaan we nu met z'n allen terug. Hou hem goed in de gaten. Als je nog een keer ontsnapt, dan ben je dood. Maakt niet uit wie je bent, wat je bent, dan ga je dood. Dus jongens, leid hem terug naar de plek en naar de martelplek waar die hoorde. Dan gaat hij gewoon weer in. Want dit gaat te ver. Lopen. Nee, niet staan. Lopen. Jerry, voorop. Moet je nou eens zien, deze boot, jongens. Hou hem in de gaten, jongens. En breng hem terug naar de plek. We maken dan van boot. Ja, loop maar. Je hoeft niet te slaan. Jongens, hij kan slaan. We hebben armor aan. Het maakt helemaal niks uit. Hij kan ons geen damage doen. Jongen. Maar ik vraag me nu af, verstaat hij ons überhaupt? Ik weet niet, hij geeft zijn gear en hij luistert wel dat hij terug te lopen, dus voor mij kan hij ons wel verstaan, alleen kan hij niet praten. Want volgens mij is hij daar gewoon zo lang volgens mij alleen geweest. Maar goed, we hebben hem wel voor het donker terug. Nou, het is nu donker, maar goed, we hebben hem in ieder geval. Jongens, hou hem goed in de gaten, hè. Ja, hij loopt tussen ons in dus. Hij heeft in ieder geval geen gear meer. Als hij je slaat, negeer het maar. Hij heeft zelf helemaal toch niks. Niet op hem schieten, niks. Hij moet nu gewoon terug naar de martelplek waar hij hoort. Jongen. Hij gaat rennen, jongens. Hou hem in de gaten. Hey. We gaan niet weer stelen. Doorlopen naar de martelplek. Je weet de weg heus wel, want je bent hier eerder geweest. Jongen. Dat is wel een brutaal mannetje, hij wil alles weten. Loop door. Oké, jongens, breng hem nu naar de martelplek. En dan geef hem maar een boek of wat dan ook waar hij iets in kan schrijven, ik weet het niet. Maar dit is zeer irritant. Hé. Elke chest kijkt hij in. Daarheen. Pickaxe. Jongens, pak die pickaxe van hem af. Jongens, weet je wat? Als hij nu nog doorrent, schiet hem maar neer. Inderdaad. Stop of je gaat nu dood. Stop of je gaat dood. Dit is je laatste waarschuwing. Hier met die pickaxe. Alles. Hier met die pickaxe of je gaat dood. Nu. Ja, er zijn heel veel tijd. Je kan alles heel langs van gooien, maar niet uit. We hebben de tijd. En je gaat meekomen nou. Geef terug. Kom meelopen nu. Je gaat nu naar de martelplek. Jongen. Denk je wel niet, man. Je wordt gewoon moe van dit soort mannetjes. Even zien hoor, jongens. Kunnen we hier even snel naar binnen of zo? Ook niet naar beneden?
Wat gaan we gebruiken? Oké, okay, nee, gaat gewoon weer in dezelfde kooi. Nee, hij hoeft daar ook niet. Nee, je gaat gewoon in dezelfde kooi. Je gaat in dezelfde kooi en dan is het helemaal klaar. Jongens, open die kooi maar. Laat hem naar binnen. En laat hem dit keer niet ontsnappen. Je bent misschien eventjes vrij geweest. Je hebt misschien nog een arrow. Ja? Maar je gaat nou niet meer vrijkomen, jongeman. We gaan je tot de bodem uitzoeken. We hebben twee boeken. Je kan proberen te slaan, maakt me niks uit. Je kan nergens meer heen.